staan hier nu ter afsluiting van een schitterende, eigenlijk moet ik zeggen, drie schitterende dagen wat de stralenkeuring betreft. Kwaliteit, heel veel kwaliteit op deze keuring, zowel in de sportrubrieken als op de exterieurkeuringen. We hebben de dag afgesloten met een geweldige, mooie en een kampioenskeuring met hoge kwaliteit. Die hoge kwaliteit die zat al in de rubrieken. Met de drie jaren. Eigenlijk moet ik beginnen met de Veulens, de Entes en de Twentes. Alle jaargangen kenmerkten zich van hoge kwaliteit, waar met name het type en de beweging sterk naar voren kwam. Dat heeft de afsluiting gehad van deze dag in een kampioenskeuring, waar met name de beweging de overhand had. En dan bedoel ik met name de krachtige beweging vanuit de achterhand. Bewegingen die goed door het lichaam waren, met veel balans in hun presentaties, de paarden. De kampioen, een geweldig mooi type, heel veel jeugdige uitstraling, die met zeer veel gemak bewoog. Een tweejarige die reservekampioen werd. Misschien wel een voorbeeld hoe een Fries type er in de toekomst uit kan zien. Zo mooi in het model, zo mooi in de voorhand en met extra mooie manier van bewegen. De dag is afgesloten met een geweldige kampioenskeuring. En we kunnen terugzien ook op een zeer kwaliteitsvolle centrale keuring.